Een bijdrage leveren aan de ontwikkeling van gemeenschappen in de gebieden waar zij opereert is een van de doelen die Rosebel Gold Mines heel hoog in haar vaandel voert. Het is volgens het bedrijf ook zeer kenmerkend voor alle dochterondernemingen van IAMGOLD in de wereld. Afgelopen vrijdag voerde Rosebel Gold Mines NV voor de 6e keer haar schoolpakkettenproject uit. Hierbij verstrekte het bedrijf schoolpakketten aan ruim 227 geslaagden van de 6e klassen van alle basisscholen in het district Brokopondo en uit het dorp Pokigrong. Het pakket bestaat uit een schooltas, schriften, woordenboeken en een tafelkaart van Suriname. De overhandiging vond plaats te Brownsweg. Hierbij waren onder meer aanwezig de general manager van Rosebel Gold Mines, Suresh Kalatil, de sustainability manager Jerry Finisi, de DC van het district Brokopondo, Kenya Pansa, de rayon-inspecteur voor onderwijs in Brokopondo, Orwine Velanti, en de hoofdkapitein van Brownsweg, Henk Finisi. Rosebel Gold Mines wil met deze gesten een bijdrage leveren aan de ontwikkeling van het district en de vele talentvolle jongeren in Suriname.